De politie vraagt uw aandacht voor het volgende. Laatste gaat met gemak. Dat ik Michiel diep geraakt. Waar is mijn drinken kwijt? Daarvoor had ik zoveel speed. Ga de lekker schuskes, just bestelde nergens aan. Maar wie je gaat te drinken, wou toen waar mijn schuske jaat. Hey, wie heeft mijn schuske pik? Zeg me hoe het is een goed gemis. Hey, wie heeft mijn schuske pik? Ik heb zo'n doos, kom zeg me hoe het is. Ik heb het just nog even in mijn hennekes gehad. En door de Polonaise gauw op het buffet gezet. En zich trachten, kom ik just mijn schuske eet gejat. Ik ga hem naar een deur bij de stad. Dus bestel ik weer opnieuw. Een sjoeske, dat is lekker lui. Gatjes even dran genip. Schoen ze bovenop mijn lip. Het was een lekker sjoeske, want de koffie was benauwd. Maar ik had niet opgelet, toen was het weer geklaaid. Hey, wie heeft mijn sjoes gepikt? Zeg me hoe het is een groot gemis. Hey, wie heeft mijn sjoes gepikt? Ik heb zo'n doos, kom zeg me hoe het is. Ik heb het just nog even in mijn hennekes gehad. En door de Polonaise gauw op het buffet gezet. En zich trachten, kom ik just mijn sjoes eet